Surinaamse iconen 2020. Onze voorouders zouden zeker ook trots zijn op deze bijzondere Surinamers. 20 jaar lang heeft NAX ter gelegenheid van Kitty Kotti op 1 juli een taktangi georganiseerd. De taktangi is een bijeenkomst waarbij door middel van traditionele zang en dans dank wordt uitgebracht aan de voorouders die hun hele leven in slavernij hebben doorgebracht, maar ook in verzet zijn gekomen, waardoor wij, nazaten, vandaag de dag als vrije burgers kunnen leven. Vanwege de COVID-19-crisis kunnen we dit jaar geen taktangi houden. In plaats daarvan bieden wij u een videofilm waarbij we 12 iconen, 12 bijzondere Surinamers aan u presenteren. Voorbeeldfiguren van onze eigen Mama's Ranang, die als inspiratiebron dienen voor ons allen. Vooral voor de jeugd die via moderne media wordt overspoeld met buitenlandse cultuur en daardoor te weinig weet van onze eigen iconen en helden. Deze voorbeeldfiguren dragen stuk voor stuk bij aan onze eigen identiteit, ons cultureel erfgoed en nationaal besef. Deze voorbeeldpersonen dragen vooral bij aan ons collectief bewustzijn, waaruit we kracht putten om een duurzame bijdrage te leveren aan onze eigen ontwikkeling en de ontwikkeling van ons land. NAX is ervan overtuigd dat onze voorouders die strijd hebben geleverd voor de erkenning van hun fundamentele mensenrechten trots zijn op deze voorbeeldfiguren. Laten zij en ook andere voorbeeldpersonen een inspiratiebron zijn voor ons allen. We hoeven niet meer te kijken op onszelf. We hoeven niet neer te kijken op onszelf. Laten wij juist waardering opbrengen voor de positieve zaken die we zelf ontwikkelen en overdragen aan onze jongeren. Veel kijkplezier en een betekenisvolle Kitty Kotti 2020 toegewenst. NAX feliciteert u allen met Kitty Kotti 2020, 12 inspirerende voorbeeldpersonen. Wij zijn trots en zijn ervan overtuigd dat ook onze voorouders heel trots zouden zijn op deze voorbeeldige nazaten. Feiten. Henk John, 25 augustus 1948 tot 18 september 2009. Acteur, theaterregisseur, oprichter à la Condredron. Henk Fouklin John Tampau was een veelzijdig theatermaker. Na een regieopleiding in Nederland richtte hij in 1974 samen met Thea Doelwijd het Doetheater op. Een nieuwe vorm van multicultureel totaaltheater dat succesvolle theaterstukken zoals Libispang en Land te Koop presenteerde. Hij was in 1972 medeoprichter van het Caribbean Festival of Creative Arts, Carifesta. In 1982 vertrok John naar Nederland, waar hij in 1985 samen met Rufus Collins het toneelgezelschap De Nieuw Amsterdam oprichtte. In 1989 keerde hij voorgoed terug naar Suriname. Samen met Wilgo Baren introduceerde hij à la Condredron, een innovatief multi-etnisch drum ensemble. In het Caribisch gebied verwierf John tijdens Carifesta grote bekendheid met theaterstukken waarin de rijkdom van de Surinaamse cultuur werd gepresenteerd. John werd benoemd tot officier in de ereorde van de Gele Ster in 2007. Hij ving de Gouverneur Curryprijs 1974, Gamanga Zong Matoya Award in 2003, Francisco de Miranda Award uit Venezuela, Actor Boy Award Jamaica en in 2001 de Cacique Award van Trinidad. Dat was de Surinaamse icoon Henk John. Henk MacDonald. 9 februari 1952, 13 februari 2016.
Henk MacDonald werd geboren als oudste kind in het gezin van Theresia Eugenie Chauncey Key en Henry Aurelio Leo MacDonald. Als leerling van de algemene middelbare school speelde Henk in de jaren 60 in beatgroepen en schreef toen al eigen composities. In 1975 arrangeerde hij als lid van de band Oppo het befaamde Jai Jai Sarnaam met coupletten in het Sarnaam Tongo, de tekst van Robbie Miroy, en Sarnami, tekst van Ashok Kumar Udit Ram. In 1984 won hij het Suripop Componistenfestival met Giyu, gezongen door Rudolf Heidanis. In 2002 werd hij tijdens een speciale editie van Suripop winnaar met Tide Ete. Tide Ete. Met zijn band De Crew trad hij vaak op in Hotel Terrarica en in het buitenland. MacDonald was niet alleen muzikus, maar ook een gedreven huisarts. Hij had een drukke praktijk, maar bezocht zondags trouw zijn alleenstaande patiënten. Hij overleed daags na een repetitie met de crew. He went down with his music, vermeldde zijn rouwadvertentie. Dat was de Surinaamse icoon Henk MacDonald. Paquet, 11 december 1957 tot 25 maart 2017. Natuurgenezer, kruidenkenner. Severinus Orlando Stefanius Smit, Paquet, was de zoon van Alexander Samuel Smit en Rolientje Arnolda Leisberger. De familie Smit was van ouds bekend met natuurgeneeswijzen en de medicinale flora van het regenwoud. Deze kennis kregen ze door orale overlevering en voorouderlijke dromen. Vader Alexander, wiens roepnaam Paalike werd verbasterd tot Paquet, begon aan de Meursweg in het district Para in 1978 een eigen praktijk. Zijn kennis, maar ook spirituele kracht droeg hij over aan zijn zoon, die in 1988 eveneens onder de naam Paquet de kliniek overnam. Als natuurgenezer was Paquet gespecialiseerd in het genezen van gewrichtsaandoeningen en gecompliceerde botbreuken. Al befaamd in Suriname werd zoon Severinus internationaal bekend door het boek De Groeten aan de Koningin, Reis door Suriname in 2007, van de Nederlandse wetenschapsjournaliste Karin Anema. Daarin beschrijft zij hoe Paquet haar zoon geneest van een zeldzame botziekte die ongeneeslijk was verklaard door artsen. In 2009 kreeg Paquet de Gaman Gasong Matoya Award. Dat was de Surinaamse icoon Paquet. Frank Esset, 21 april 1919, 22 december 1988. Landmeter, houtvester, politicus, sportbestuurder. Franklin Frank Edgar Esset volgde na de Graaf von Zinzendorf-Müllerschool een opleiding tot landmeter. In 1949 ging hij Nederlands studeren aan de Landbouwhogeschool Wageningen en daar slaagde hij in 1954 cum laude als bosbouwingenieur en promoveerde ook cum laude in 1957 op het proefschrift Estimation of Standing Timber. In zijn visie rustte de vooruitgang van Suriname op de aanwezige bodemschatten, het menselijk potentieel en het beschikbaar kapitaal. Over zijn denkbeelden schreef hij diverse publicaties zoals Frank en Vrij en Mobilisatie van het Eigene. Als lid van de Nationale Partij Suriname werd hij in 1958 de eerste minister van Opbouw. Hij was directeur van Stichting Planbureau Suriname van 1963 tot 1967 en voorzitter van de Surinaamse Voetbalbond van 1964 tot 1975. Het regeringsgebouw waarin het planbureau is gevestigd aan de Sofie Redmondstraat is naar hem hernoemd.
tot Dr. Ingenieur Frank Asset-gebouw. Aan de Meester Jagannath-Lathmonstraat is het Flora voetbalstadion omgedoopt tot het Dr. Ingenieur F. Asset-stadion. Dat was de Surinaamse icoon Frank Asset. Norine Baan, 26 februari 1932. Pionier en theaterverdette van NAX. Norine Antoinette Baan werd geboren in het landbouwersgezin van Josephina Magdalena Georgestina Fabius en Emile Benjamin Baan. Met haar zus Esseline Fabius, de zangeres Ma.S., en broer Wilgo Baan, theatermaker, behoort Norine tot de pioniers van de Organisatie voor Gemeenschapswerk NAX. Op 24-jarige leeftijd werd ze lid van NAX en was al gauw de eerste voorzitter van de zang- en dansafdeling. Ze vierde als actrice grote successen in de folkloristische shows en toneelstukken van NAX, zoals Rudy, Het voetbaljongetje en Geheim in het gezin. Nadat ze in 1967 geslaagd was als kleuterleidster, werd ze hoofd van de peuter- en kleuterschool van NAX. In 1975 vertrok ze naar Nederland en was tot 1994 kleuterleidster bij de Anton de Kom Stichting en de Sophie Crash. Anno 2019 is ze actief lid van NAX Kulturu Posu en de stichting NAX Nederland. Van Suriname kreeg ze in 2018 de eremedaille in goud, verbonden aan de ereorde van de Palm, en van de stad Amsterdam in 2019 de Andreaspenning. Dat was de Surinaamse icoon Norine Baren. Mavis Noordwijk. 1 juni 1944, muziekpedagoog, vocalist, koordirigent. God zit met ons Suriname, hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpakt. Mavis Aimable Noordwijk kreeg op de Saron Lagere School van de Evangelische Broedergemeente al jong muziekles. In 1964 behaalde ze het LO-diploma muziek en zang en vertrok in 1965 naar Nederland voor verdere studie. In 1974 was ze terug in Suriname als hoofdkleuterleidster en met het diploma schoolmuziek A van het Rotterdams Conservatorium. Er volgde een indrukwekkende carrière. 32 jaar doseerde ze muziek op lerarenopleidingen. Daarnaast was ze koorvocalist, koordirigent, bestuurslid van muziekorganisaties en gaf ze muziektraining aan artiesten. Ze richtte diverse koren op, zoals het gemengd vocaal ensemble Trokkie samen met de pianiste Henna Hiemke en het universiteitskoor. Noordwijk publiceerde in 1976 Alonki, een verzameling Surinaamse volksliedjes met notenschrift van A.J. de Jezus. Ze werd onderscheiden tot ridder in de ereorde van de Palm 1998, officier in de ereorde van de Palm 2005, commandeur in de ereorde van de Palm 2013 en cultural icon van de Association of Caribbean University Research and Institutional Libraries 2015. Dat was de Surinaamse icoon Mavis Noordwijk. Tante Jacqueline, 13 november 1938. Populaire tv-presentator van kinderprogramma's. Jacqueline Josephine Molly werd geboren op Curaçao als enig kind van een Surinaams migranten-echtpaar. Na de MULO op Curaçao ging ze in Nederland naar de kweekschool en studeerde ook orthopedagogiek. Op 23-jarige leeftijd kwam ze voor het eerst naar Suriname. Haar ouders waren geremigreerd en ze kwam voor haar hulpbehoevende moeder zorgen. Molly werd onderwijzeres en gaf 35 jaar lang les. In 1965 startte het eerste Surinaamse televisiestation, STVS, en Molly presenteerde in 1966
het eerste kinderprogramma. Iedere woensdagavond om 7 uur vertelde tante Jacqueline geestdriftig een verhaal dat begon met de vaste openingszin: dag lieve nichtjes en neefjes. Dag lieve nichtjes en neefjes. Auna, Okone, kom. Zijn we er allemaal? Goed zo, fijn jullie weer te ontmoeten. De nichtjes en neefjes en het volwassen kijkerspubliek noemde ze haar elastieke familie. Al gauw verzorgde ze behalve het voorleesprogramma ook andere kinderprogramma's en programma's voor volwassenen. De kinderen adoreerden haar en ook bij het volwassen kijkerspubliek was ze enorm populair. In 1998 sloot ze haar tv-carrière af. Ze werd benoemd tot ridder in de ereorde van de Palm in 1995. Dat was het dan weer voor vandaag, lieve nichtjes en neefjes. Doe goed je best op school. Ik zie jullie dan weer de volgende week. Doei! Dat was de Surinaamse icoon Tante Jacqueline. Esseline Fabies, 1 augustus 1926, 15 maart 2008. Gevierd zangeres van traditionele Afro-Surinaamse liederen. Esseline Christina Fabies werd geboren als kind van Josephine Magdalena Georgestine Fabies en Rudolf Charles Sloten. Op de lagere school van de evangelische broedergemeente, de Catharina Sophia, leerde de muzikaal aangelegde Esseline het notenschrift. Van vader leerde ze quattro spelen. In 1969 werkte ze als interieurverzorgster bij de Organisatie voor Gemeenschapswerk NAX. Haar werk deed ze altijd zingend en daardoor ontdekte de toenmalige NAX-voorzitter Eugène Drenthe haar zangtalent. Ze werd lid van de zang- en dansafdeling en maakte onder de artiestennaam Maes furoren als zangeres. Haar stemvolume en improvisatievermogen waren legendarisch. Ze was specialist in sokopsalm, maar zong ook winti en banja-liederen. Samen met de fluitist-componist Ronald Snijders verrichtte ze in 1998 de opening van Mi Ajida, de eerste Afro-Surinaamse muziekschool. In 2002 bracht Nax van haar de CD Maes Mina Singimang uit. In 1993 ontving ze de eremedaille in zilver, verbonden aan de ereorde van de Palm, en in 2006 de Kwaku Award. Dat was de Surinaamse icoon Esseline Fabies. Esseline Polanen, 12 september 1909 tot 8 december 2004. Vooraanstaand apotheker en zakenvrouw. Esseline Juliette Polanen werd geboren in het hernuttersgezin van Albertine Johanna Chang Ahung en Johannes Hendrik Nelson Polanen, de eerste Afro-Surinaamse hoofdonderwijzer. Haar vader moedigde haar aan om te gaan studeren. In 1935 studeerde ze aan de geneeskundige school af als apotheker. Het jaar daarop opende ze op de benedenverdieping van haar ouderlijk huis in de Burenstraat apotheek E.J. Polanen N.V. De apotheek werd in 1945 uitgebreid met een eigen optische handel en lensenslijperij. In 1946 werden beide zaken ondergebracht in E.J. Polanens apotheek en optische handel N.V., waarvan zij directeur werd. Apotheek Polanen was een begrip en werd tevens het sociaal-cultureel centrum van de buurt. Tante Esseline had altijd pleegkinderen in huis, was bestuurslid van het Cultureel Centrum Suriname, het kinderhuis Saron en nam het initiatief voor de oprichting van SOS Kinderdorpen in Paramaribo. Huize Albertine, het rustoord voor senioren, is vernoemd naar haar moeder. Esseline Polanen werd onderscheiden tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Dat was de Surinaamse icoon Esseline Polanen.
Joyce Ooft, 5 december 1945, 20 oktober 2009. Vurig voorvechter, vrouwenbeweging, vakbondsleider. Joyce Eleanor Ooft volgde avondopleidingen aan het Instituut voor de Opleiding van Leraren en stond vanaf 1969 voor de klas. Ze was zich al vroeg bewust van de achtergestelde positie van vrouwen. Op de Letitia School voor Lager Economisch en Administratief Onderwijs verrichtte ze baanbrekend werk voor meisjes uit achterstandsgezinnen. Ooft was actief in de Katholieke Onderwijzersbond KOB. Ze wist de mannelijke bestuurshegemonie te doorbreken en was vanaf 1981 tot 1994 secretaris. In 1982 was Ooft medeoprichter van de Nationale Vrouwenbeweging NVB, waar ze in 1996 directeur werd van het Instituut voor Vrouwelijke Ondernemers IVVO. Ze was de drijvende kracht achter veel micro-ondernemingen waarmee ze de economische weerbaarheid van vrouwen stimuleerde. Met de Women in Business beurs creëerde ze met de NVB vanaf 1996 een krachtig platform voor vrouwelijke ondernemers. Ze kreeg de eremedaille in goud, verbonden aan de ereorde van de Palm in 1998. Het ministerie van Binnenlandse Zaken huldigde haar als voorbeeldvrouw in 2009. In het Suri Village project is een straat naar haar vernoemd. Dat was de Surinaamse icoon Joyce Ooft. Alex de Drie, 20 december 1902, 4 november 1982. Banja-kenner, meesterverteller en zanger. Nicolaas Alexander Alex de Drie werd door zijn grootmoeder Jacqueline Sabina de Drie opgevoed. Door zijn overgrootmoeder Paulina Mijntje Wouter werd hij ingewijd in de Afro-Surinaamse tradities. Zijn onthoudvermogen, zoals hij zijn uitstekend geheugen noemde, kwam hem daarbij goed van pas. Hij wist zich te ontwikkelen tot kenner van de 7 traditionele cultuurvormen die op de plantages in de slaventijd werden beoefend: Banya, Susa, Laku, Kanga, Fayastom, Anansitori en Sokopsalem. De Drie was vooral een expert in Banya, een lied, een dansvorm. Hij was een getalenteerde zanger en een legendarische verteller van volksverhalen. Van 1976 tot 1978 had de Drie op de overheidszender Radio SRS een dagelijks programma waarin hij verhalen vertelde in het Sranantongo. De cultureel antropoloog Trudy Guda stelde 2 publicaties over hem samen. Zijn autobiografie Wantori Fumi Egi Srevi en Chi Arkitori, een bloemlezing volksverhalen. In beide uitgaven doet de Drie zijn verhaal in het Sranantongo. In de woonwijk Sophiasluis is een straat naar hem genoemd. Dat was de Surinaamse icoon Alex de Drie. Jack Uden, 13 december 1949. Jacob Jack Reinier Uden realiseerde na de middelbare handelsschool opleidingen in de luchtvaartindustrie en een loopbaan in de reisbranche in 1989 zijn droom voor een eigen bedrijf, Jack Tours and Travel Service. In 2019 vierde het bedrijf groots zijn 30-jarig bestaan. Zijn jeugd in de stadswijk Fremangrong heeft Uden in belangrijke mate gevormd. Moeder Georgetina Krekko was rolmodel in het gezin waarin discipline, respect voor elkaar en gemeenschapszin centraal stonden. Kerk, sport, muziek en broederschap spelen een prominente rol in Udens leven. Hij is voorganger van de hervormde gemeente, beschermheer of adviseur van diverse zangkoren en heeft in verschillende overheidscommissies gediend. In 1984 was hij de eerste Surinamer gekozen in het wereldbestuur van de JC's. Uden wil vooral jongeren motiveren hun droom waar te maken. Zijn bedrijf doet regelmatig schenkingen aan instellingen die zich inzetten voor talentontwikkeling. Hij werd benoemd tot ridder in de ereorde van de Gele Ster in 2003 en commandeur in de ereorde van de Gele Ster in 2009.
Dat was de Surinaamse icoon Jack Uden.